Ze is nooit, maar ik denk dat de focus eerst op sneeuw. En dan gaat het dus om de bekerfinale. Want de eerste helft van het eerste duel in de Nijcompetitie, die wie net om oor te sjen. En die kunnen we in een paar seconden afdwan. De tweede helft is wel wat leuker, maar benamen voor ACV. Dit is eigenlijk de enige kans van de Harkemasse Boys. Oebeles Kokker, de hele wedstrijd er is al wat langer onzichtbaar. Krijgt er herkansing, maar ik die gaat er net in. Net dat ACV Harkemasse Boys nou van de modder speelt, maar ze zijn krekt wat beter en komen dan ook op 1-0 terug deze goal van Nick Westerbring. De ploeg van de Friese trainer Hans de Jong komt na 24 minuten ook op 2-0. Het schot is van Robin Mulder, dat wordt van Rochting verloren en keeper Jansma is kansloos. SA Harkemasse Boys ook. Uitskekelen ben ze nog net van promotie. Tientje volgt het tweede duel in Excelsior en daarna ben ze nog afhankelijk van wat ACV daar werd in Excelsior doet. Maar nou is het vizier op komende sneeuw. Dat er geen erg meer in dan het seizoen voorbij en hij steekt maar lege hand. Dus wat er gebeurt met de sneeuw in ieder geval is de prijs binnen. En we weten dat er nog wonderlijke gebeuren kan, want toch in de competitie is het niet meer. En het kan zo'n keer gaan. Dan loopt nog steeds die promotie en de beker geweest. Ze is nooit, maar eerst focus op de beker.